Mijn vader heeft het speciaal voor mij laten maken. Maar ik moet er vandoor. Vechten tegen Perugia. Daar ga ik ridder worden. Want een ridder is dapper, gul en beschermend. En dat ben ik allemaal. Hier woont Verano, dat is de timmerman. Hier woont Autonno, dat is de mandenmaker. En hier woont de lakenkoopman Bernardone. En als zijn winkel dichtgaat, dan komt zijn zoon Franciscus altijd heel hard zingend naar buiten. En die rent dan een rondje om de kerk. Mijn lans! Mijn lans! We zijn al bijna op de heuvel bij de anderen. We zijn met veel, dus dat gaan we makkelijk winnen. Als ik terugkom, dan ben ik misschien al ridder. Ciao! Waarom gehoorzaam je je vader niet? Stel eens voor dat ik mijn ouders niet had gehoorzaamd, hè? Had jij het nou niet zo rijk gehad? De wereld zit niet voor niets zo in elkaar. Een vrouw moet haar plaats kennen. Dat zegt ze. Een vrouw moet haar plaats kennen. Ik haat haar. Oh, wat zeg ik nou? Het is vreemd eigenlijk. Ik ben een van de weinigen met een harnas aan. De meesten hebben een hark of een roestig zwaard of een grote schop. Waarom heb ik een duur harnas aan, terwijl zij met blote handen moeten vechten? En toen is hij in de achterste linies plotsklaps van zijn paard gestapt. En dan heeft hij zijn peperdure harnas uitgedaan en het zwijgend weggegeven. Aan Felicio, en dat is de armste ridder van allemaal. Er zitten allemaal pijlen in mijn hoofd en die zuizen door mijn oren heen. Het is alsof alles in mij om stilte schreeuwt, maar omdat het zo schreeuwt kan ik niks horen. Ik hoor de stilte niet. Ik wil de stilte, maar ik kan hem niet vinden. Ik krijg hem niet. Ik wil de stilte. Sta je mij? Ik wil de stilte. Ik zoek de stilte, maar ik kan hem niet vinden. Stilte! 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 Ik heb pijn. Ik heb pijn in mijn ziel. Pijn in mijn ziel? Ik zit in een te klein ei. God maakte het wildgedierte. Der aarde naar zijn aard. En het vee naar zijn aard. Als je dat zo vasthoudt, dat weten mannen vaak niet. Vrouwen weten dat vaak beter. Als je dat zo vasthoudt, dat weefsel, dat kruikelt dan. En dan kan je het wel weggooien. En dan...